De verwachting is dat er rap 1 miljoen vaccins beschikbaar binnen in Nederland. Dus het is echt verrassend snel gaan, boven verwachting. Hè. De verwachting die eigenlijk in de rin van dit jaar, in de rin van december. En de besmetting, mij verwacht je dat die al heel binnenkort weer komt. De temperatuur die stijgt weer. De besmetting die wordt voortgebracht door een micje, een knut. Die is al actief. Er zijn dan geen actieve verspreidingswest, maar voor mij verwacht je dat binnen enkele weken die besmetting weer aanneemt. En dan is het nog een hele positieve verrassing dat het vaccin nu al beschikbaar is. Boerenbrancheorganisatie LTO is blied met het goedkarren van het vaccin. We zijn hartstikke wijs en hebben onderling appcontact. Zijn nog net delen, het komt goed uit. Dus we zijn gewoon hartstikke wijs mee. En als ik nog eens zorg in onze vakgroep, maar ook in onze app, maar de skipperhouderij, dan zei ze van ja jongens, hartstikke wijs, dit maar we broeken. Nevens de LTO kan de zaak gauw in te worden dat de geen bisten meer slim ziek worden. Boer Kingma het zelfs nog net te krijgen met het blauwtongenvirus, maar liet zijn skier wel preventief inentie. Ja, ik denk wel dat we dat besluiten moeten. Hè. Het is natuurlijk geen garantie dat we 2 keer een besmettingsronde hebben dat we ervan besparen binnen. Dat is geen garantie voor de toekomst. En ik denk dat het voor de besmettingsdruk goed is dat we dat vaccineren. Dus we zijn zeker van plan om binnenkort dat vaccin aan te wenden. Na alle gedachten kan het vaccineren van skiep een takomweken uit aanzetten. Wist de dokters geen drokke tijd meer. Ik heb van de morgen even contact gehad met de veearts en hij zei van nou, hoe liep het? Hij zei van nou, via de app dan hoeveel we bestellen. Nou, ik heb vandaag besteld voor de skiën, maar ik verwacht je dat in mei dat de vaccins gewoon gebruikt worden en dat het kan.